Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van der Rino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over de Ride for the Roses. We beginnen onze uitzending met de directeur van Stinapa, Arjen de Wolf. De directeur van Stinapa Bonaire, Arjen de Wolf, vertrok deze week naar Den Haag om Tweede Kamerleden, senatoren en verschillende ministeries te overtuigen van het belang van goed natuurbeheer voor de economie, de cultuur en de historie van het eiland. Ja, we zijn naar Den Haag gegaan om te proberen de Kamerleden ervan te overtuigen dat als je in het grote mondiale probleem dat we nu hebben van verandering van klimaat iets wil doen als Koninkrijk, dat een van de beste plaatsen om dat te doen Bonaire is. Hier kun je vrij snel resultaten bereiken voor relatief lage kosten, zeker als je het vergelijkt met het Nederlandse of het Europese deel van Nederland. Eigenlijk ging die discussie vrij goed. Het was verbazend voor mij. Je weet misschien, ik heb lang in Den Haag gewerkt, dat de houding in Den Haag, van links tot rechts in de Kamer, veel positiever was over het zoeken naar een oplossing samen met de eilanden, dan misschien een paar jaar geleden het geval zou zijn geweest. Nou ja, de discussie focust zich nu eigenlijk op, laten we zeggen, iets van 4 of 5 onderwerpen die daar een onderdeel van zijn. Het ene is koraal. Koraal, zoals je weet, is de motor van onze economie. Een groot deel van ons toerisme, ons inkomen als eiland, ook mensen die misschien niet eens beseffen dat hun baan afhankelijk is van toerisme, zijn afhankelijk van toerisme. En dat toerisme is nou juist weer afhankelijk van een goed onderhoud van ons koraal, want dat is de reden dat heel veel mensen komen. Dus koraal, daar wordt nu een koraalactieplan voor ontwikkeld tussen Den Haag en Bonaire. Daarnaast zijn we bezig met het ontwikkelen van een natuur- en milieubeleidsplan, waarin we niet alleen gaan kijken naar behoud van natuur, maar ook naar duurzame economische ontwikkeling en een aantal maatregelen op het gebied van milieu die getroffen moeten worden. En heel specifiek hebben we in Den Haag gesproken, ook met de Kamercommissie, over het probleem van sargassum. Het probleem van incidenten die plaatsvinden in ons marinepark, waarvoor we niet geëquipeerd zijn op Bonaire en niet de funding hebben om het snel te kunnen oplossen. We hebben een plan voorgelegd wat een vrij concrete oplossing kan bieden. En we hebben daar ook een begroting naast gelegd. Waarbij eigenlijk ons uitgangspunt is dat je aan de ene kant moet investeren in onderzoek, wetenschappelijk onderzoek, om ervoor te zorgen dat sargassum al bij de bron wordt aangepakt voordat het onze kust bereikt. Dat je daarnaast moet investeren in de monitoring van sargassum rond het eiland, zodat we eerder weten wanneer sargassum onze kant op komt, zodat we ons beter kunnen voorbereiden. En ten derde dat je investeert in de specifieke apparatuur en de specifieke gereedschappen en zwaar materieel dat je nodig hebt om sargassum effectief en snel te kunnen bestrijden. Dus eigenlijk als je ziet dat sargassum gewoon een steeds groter probleem aan het worden is, eigenlijk ieder jaar erger wordt en dat voorlopig nog niet over is. Ja, als je vergelijkt met hoe andere eilanden in de Cariben doen en andere landen, Mexico, Puerto Rico, een aantal andere plekken, daar wordt gewoon het leger standaard ingezet. Want het is een enorm economisch probleem en zij begrijpen dat. Hier op het eiland hebben we gewoon die middelen niet, dat is niemands schuld. We zijn gewoon te klein daarvoor. Dus dat betekent dat je moet investeren in de juiste materialen om het te kunnen doen zonder dat je het halve eiland moet oproepen om met z'n allen sargassum te komen scheppen. Dat kan gewoon. Er zijn in de afgelopen jaren heel specifieke vormen of zwaar materieel uitgevonden. Van gespecialiseerde booms tot ja, als het ware een soort van grasmaaier die op zee sargassum kan opscheppen en afvoeren. Tot een soort van onderwaterstofzuiger die als sargassum neerdaalt en op het koraalland die het heel voorzichtig van de bodem kan verwijderen. Dus er zijn gewoon oplossingen, maar die zijn redelijk kostenintensief. Dus die moeten aangeschaft worden. En zoals de open zee in het Europese deel van Nederland gewoon een probleem is van het Rijk. Daar is Rijkswaterstaat verantwoordelijk voor de zee. Niet een kleine gemeente. Kan dat hier ook niet anders. Het is niet zo dat wij als kleine gemeente dit probleem, wat een groot milieuprobleem is dat ook de hele regio treft, dat van ons verwacht wordt als kleine eiland dat wij dat in ons eentje oplossen. Dat is onmogelijk. De aanhoudende sargassumcrisis was onderwerp van het debat. Antje Dierens, D66, riep, gesteund door andere fracties, het kabinet op om Stinapa snel van de nodige middelen te voorzien om de bedreiging die de sargassum vormt voor het milieu, koraal, de volksgezondheid en de werkgelegenheid op Bonaire effectief aan te kunnen oppakken. Arjen de Wolf vertelt meer.
praten wat mij betreft over drie dingen, eigenlijk drie dingen tegelijk. Het eerste is, je moet de bron van onze welvaart moet je beschermen. En dat is ons koraal, dat zijn onze haaien, onze schildpadden, onze visstand, onze mangroves. Sargassum doodt dat. Dus het is ontzettend belangrijk om de zwakke plekken van ons marinepark te beschermen tegen sargassum. Dat is één categorie. De andere categorie die ongelooflijk belangrijk is wat mij betreft is gewoon de volksgezondheid. Er wonen mensen vlak achter in wijken, achter plekken waar sargassum vaak binnendrijft. Nou, je gaat er niet dood aan, maar het is een hele onprettige lucht als het wat langer aan het rotten is. Maar er zijn ook mensen met contactallergieën en met ademhalingsproblemen. Dat als die te lang, te dicht bij sargassum zitten, dan krijgen ze gewoon last van hun gezondheid. En ik vind het ook onze verantwoordelijkheid als TINAPA om te zorgen dat we dat probleem kunnen vermijden. En ten derde, uiteraard gaat het erom dat je niet wil terechtkomen in een beeld waarin mensen die naar ons eiland komen voor onze goede manier van omgaan met onze natuur, beelden in de krant zien of op tv zien van dat wij gewoon helemaal niet voldoende doen aan het oplossen van zo'n sargassumprobleem. Dus het is ook een economisch issue. Maar het is alle drie. Het is natuur, het is volksgezondheid en het is economie. En dat betekent dus dat je niet alleen maar kunt focussen op een paar stranden. Nee, je moet je focussen op de integrale aanpak van het hele eiland, zodat we op geen enkel niveau last hebben van sargassum. En wat mij betreft staat de bevolking voorop en staat de natuur voorop. Het is minder waarschijnlijk omdat vanwege de golfstromen die ons eiland raken en de windrichting, de noordelijke kust en de oostelijke kust meestal het eerste doelwit zijn. Maar het kan heel goed. Het is in de jaren wel eens vaker gebeurd. Vroeger had je ook al wel sargassum, maar het was niet van dezelfde intensiteit. Dat het de hoek omkomt bij de Willemstoren of dat de windrichting net anders is. Nou, als je dat krijgt, dat aan de hele zuidkust het strand vol ligt met sargassum. En dat kan zomaar, als de omstandigheden veranderen. Ja, dan moet ik nog eens even zien. Dan denk ik dat het hele eiland in opstand komt, eerlijk gezegd. De MCB Bank Bonaire gaat MCB Bank op Hato verbouwen in een smart branch die in januari 2020 open zal gaan. Leonard Domakassé legt uit. Vol enthousiasme kondigen we aan dat MCB in januari 2020 een smart branch zal openen. We beginnen in augustus 2019 met de renovatiewerkzaamheden om ons filiaal te Hato om te bouwen tot een smart branch. De nieuwe opzet is een online branch met focus op digitale diensten en self-service. Tijdens deze periode zal onze Hato branch voor de verbouwing gesloten zijn. Ter overbrugging openen wij een tijdelijk filiaal. De 24/7 deposit voor zakelijke stortingen wordt tijdelijk ondergebracht in ons kantoorgebouw in Playa. We hebben met deze nieuwe opzet een snellere doorstroom voor ogen, weinig of geen wachtrijen, zodat de klant snel en effectief geholpen wordt. Bij de tijdse faciliteiten met professionele service en nieuwe technologie dat het leven van de klant veel makkelijker maakt. Naast de vernieuwing van de Hato branch zullen wij ook een gedeelte van ons hoofdkantoor gaan verbouwen en de bovenverdieping van Hato branch uitbreiden. Op het hoofdkantoor komt er een moderne vleugel voor onze zakelijke klanten kleinbedrijf. De verbouwing vindt plaats van augustus tot en met oktober, waarbij het personeel tijdelijk verhuist naar ons kantoor in Playa. De bovenverdieping van het Hato-filiaal wordt vergroot met bijbouwen van kantoren voor meerdere afdelingen. Zo brengen we verschillende afdelingen samen onder op Hato om de samenwerking te bevorderen. Ingaande 1 oktober aanstaande zullen wij ook een aantal tariefswijzigingen doorvoeren. Dit in het kader van ons streven naar een soepel flow in onze filialen en eveneens onze klanten aan te moedigen om te kiezen voor diensten die efficiënter en veiliger zijn met meer gemak voor de klant. Bonaire mag niet achterblijven in de digitale era. MCB biedt haar klanten een breed scala aan online en self-service diensten. Onze filialen bieden de mogelijkheid om zakelijke contante stortingen te doen via de 24/7 deposit, wat ook tijd bespaart doordat men niet meer in de rij hoeft te wachten. Leonard Domakassé vertelt meer over de nieuwe ontwikkeling van MCB Bank Bonaire. We willen alvast aankondigen dat wij met ingang van 1 oktober op contante stortingen en opnames aan de tellerbalie een tarief van 1%
van het gestorte of opgenomen bedrag zullen introduceren met een minimum van $5. Dit geldt voor zowel particuliere als zakelijke transacties. Wij informeren dit ruim van tevoren, zodat alle klanten voldoende tijd hebben om zich hierop voor te bereiden en de nodige aanpassingen te doen. De bestaande uitzondering voor 60-plussers wordt gehandhaafd. Kasopnames of stortingen in de branche blijven gratis voor 60-plussers. Het tarief dat wij in rekening brengen voor de contante betalingen via onze balies voor utiliteitsrekeningen wijzigt ook niet. Particuliere klanten kunnen kosteloos storten via onze ATM's en dagelijks tot $1000 opnemen bij de ATM. Wij raden bedrijven aan om over te gaan op elektronische betaalsystemen, bijvoorbeeld betalingen in via bankoverboeking of pinpasmachine. Minder cash geld aannemen betekent minder administratieve druk en verhoogt de veiligheid. We zullen de aangepaste tarieven tijdig en duidelijk publiceren. De diensten waarvoor we een aangepast tarief invoeren zijn volledig vervangbaar door een veiliger en kosteloos of goedkoper alternatief. Samenvattend gaat MCB een boeiende periode tegemoet. Tegelijk zijn we er trots op dat wij al ruim 25 jaar geleden de elektronische pinpas en online bankieren hebben ingevoerd op Bonaire. Deze innovatieve trend hebben wij doorgezet en verschaffen onze klanten een ruim aanbod aan digitale en efficiënte financiële diensten. Met de renovatie van onze kantoren zullen wij onze klanten verwelkomen in moderne ontvangstruimtes en prettige werkruimtes creëren voor onze collega's. Gelijktijdig zullen wij onze bedrijfsvoering en tarieven aanpassen om de verschuiving naar een modern en veilig digitaal betalingsverkeer te versnellen. Hiermee willen wij het gemak voor de klant vergroten, minder wachtrijen, diverse mogelijkheden om 24 uur per dag te bankieren, vlotte transacties en sfeervolle kantoren met persoonlijke aandacht voor de klant. Zo luiden we samen het nieuwe decennium in, gericht op een digitale era met focus op veiligheid en gemak. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij je terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Afgelopen woensdagmiddag bij het sportcomplex Sporthal hield er een training plaats door de Rode Kruis over het beheren van een shelter. Dit in samenwerking met Rode Kruis Aruba. Voor ons ging het goed. Het is een initiatief van de Rode Kruis in Bonaire. Het is een samenwerking met Rode Kruis Aruba. Dus als instructor zijn we hier naar Bonaire gekomen. En het is tot nu het belang van die mensen zelf in verband met het voorbereiden in geval van een shelter moet opgericht worden of zo. Het geeft die invulling van de cursus ongeveer met die invulling van de regels van de cursus, hoe je een shelter moet eerst controleren voordat in gebruik genomen wordt. En ook in geval van gedurende de procedure voor die bewoners van die shelter, dus de cliënten van die komen in de shelter, de shelterstaf, wat zijn die problemen die kunnen komen in het geval van een shelter die is opgericht. Controleren voordat je in een shelter binnen gaat. Hoe je een shelter die gebouw moet teruggeven aan die organisatie of aan die eigenaar van die shelter of zo. Voor die slaapruimte mag niet gegeten worden. Bezoekers mogen niet binnen en buiten. Respect voor iedereen. Als je moet bijvoorbeeld mensen met invalide mensen of zo, mensen met een speciale needs moeten ook verzorgd worden. Dus de regels, wanneer iedereen moet gaan slapen of zo. Dus iedereen krijgt de regels voorgeschreven. Je krijgt de regels ook op een bord of zo. Het moet visueel zijn voor iedereen. En zo kan iedereen op de hoogte zijn wat mag en wat niet mag in een shelter.
Dus je mag een shelter niet met een kleine hoeveelheid, hoe je zegt, de slaapruimte moet iedereen hetzelfde krijgen. En het is iedereen privé respect voor elkaar hebben of zo. Water en de logistiek, dat is heel belangrijk. Want water moet iedereen elke dag drinken en zo. Moet je water hebben voor drinken en voor verzorgen voor de hele gedoe rond die shelter. Die logistiek manager moet in de gaten houden hoeveel producten of hoeveel materiaal hebben ze nodig, wanneer hebben ze nodig of wanneer moeten ze, je moet zeggen dat aan de overheid vragen om meer supply bij te voegen. Dus het is een samenwerken met iedereen. Dus daarom moet de shelter manager een goede shelterstaf hebben om de boel helemaal in orde te krijgen. De shelter voor gedurende de orkaan kunnen mensen daar de tijd doorbrengen in verband dat hun eigen plek niet veilig is. Maar er is een shelter voor een korte periode voor 72 uur. Ongeveer is het 3 dagen de eerste crisisshelter. Daarna wordt een evaluatie gedaan of we moeten meer dagen moeten mensen verblijven in verband met hun eigen huis is nog steeds kapot of zo. Daarna als het niet mogelijk is dat de mensen zo vlug mogelijk naar hun huis gaan, dan wordt het niet een permanent shelter, maar een langdurige shelter. Maar dan wordt het op een kleinschalig, want niet in grote groepen. Delfin Swim Club Bonaire in samenwerking met de ZZ Zwemschool heeft voor het eerst op 29 juni 2019 de eerste zwemwedstrijden voor scholen georganiseerd. We spreken met Maarten Kaljouw. Het is aanstaande zaterdag 29 juni hebben wij schoolzwemwedstrijden. Volgens mij bijna voor het eerst op Bonaire en we zijn alle scholen langs gegaan. Er konden kinderen zich inschrijven en dat hebben we gedaan, dat hebben zij gedaan. En aanstaande zaterdag zijn er dus de wedstrijden. Het zijn geen echt officiële wedstrijden, maar het had meer in het kader van je wilt toch een beetje gaan scouten. Van, zijn er zwemmers op het eiland? De zwemsport is niet echt zoals de voetbal en de baseball heel populair. En zo gebruiken we toch een beetje als scouting van dat mensen kunnen kennis maken met het wedstrijdzwemmen. Heel veel mensen kunnen wel zwemmen, heel veel mensen kunnen eigenlijk niet zwemmen, maar sommigen wel, of de meeste wel eigenlijk. Maar zij kennen niet de zwemsport als zijnde in wedstrijdverband. En zo krijgen ze een beetje de feeling voor hopelijk dat ze zeggen van nou, dat willen we wel eens doen en we willen ermee doorgaan. Dus als je 6 bent, krijg je een prijs. En als je 7 jaar bent, krijg je een prijs. Het is niet zo dat als je van een groep van 8 tot 10, dat die echt tegen elkaar zwemmen. Je zwemt eigenlijk als leeftijds tegen elkaar. En zo krijgt iedereen een prijs en dat is altijd leuk. Er is ook een wisselbeker. Want dankzij die computers houden we alle punten bij. En de school met de meeste punten, die krijgt die wisselbeker. En die mag hem dan een jaar houden. En dan volgend jaar zijn we het waarschijnlijk allemaal weer doen. Dan kan je weer de wisselbeker bevechten. En ze hopen dat jouw school hem meeneemt. De Delfin Swim Club is een vrij jonge club. We zwemmen geregeld in het buitenland. Waar zover mogelijk. Maar een evenement echt op Bonaire georganiseerd is dit wel nu even een groot ding. En het is best wel veel organisatie, want we hebben ook een barbecue. We hopen dat er veel ouders meekomen, familie meekomen. Nou, die willen wat eten, die willen wat drinken. Dus dat is ook allemaal geregeld. Tegen een geringe kosten kan je daar een hamburger van hotdog en een lekker drankje erbij kopen. Tegen kinderen die meezwemmen, die krijgen wat dingen in hun goodiebag. Het is een hele organisatie en het is wel de eerste echte grote evenement. En we hebben nou al zoiets van, we worden al zo vaak op straat aangesproken van, kunnen we nog inschrijven? Ja, de inschrijving is echt gesloten. Dus het is, volgend jaar gaan we het zeker weer doen en dan hopen we nog weer meer kinderen. We hebben dit jaar, wat ik al zei, 60. Ja, misschien zometeen weer meer. En dat het aanslaat en dat het gewoon een terugkerend evenement wordt, dat zou het leukste zijn. Het is de schoolzwemwedstrijden van 2019. Het is aan de Kaya Nikkel nummer 11. En we beginnen zo'n beetje rond 9:30. Je bent van harte welkom, er is een gezellige sfeer. Je kan kijken naar je school, je kan je school aanmoedigen, de zwemmers van de school aanmoedigen.
En er is van allerlei zaken nog verder te doen. Dus kom gewoon gerust langs, neem je vader en je moeder mee of je familie. En een leuk dagje om te even ervaren hoe de zwemsport is. Ride for the Roses evenement is om te helpen bij de bestrijden van kanker door de fietsroute 12 tot 20 kilometer of het wandelen 6 tot 8 kilometer of het zwemmen 1 tot 2 kilometer te voltooien. Een combinatie van walk en swim en een ride en swim was ook mogelijk. NOS TV heeft het volgende reportage van 23 juni. Okay, let's go. A little bit faster. Hop, hop. Okay, let's go. Faster. Go, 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 go. Woo! Go, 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 go. Voor wie loopt u? Ja, eigenlijk voor iedereen natuurlijk die te maken heeft met kanker. En ja, even een hart onder de riem steken en laten zien dat het ons wat interesseert. Ik loop voor mijn zusje. 2 jaar terug is ze heen. Is ze heen gegaan? Wat voor dag is het zo'n dag voor u? Ja, het is een dag om te beginnen van je moet het doen. Je moet ophouden een keer, hè. Zo triest. Ride, swim, walk for the roses. We hebben het gedaan. Was het vermoeiend, mevrouw? Het was vermoeiend. Na 25 kilometer fietsen had ik toch wel een beetje stijve benen. Maar rustig aan. Het is gelukt. Dus u had een combi? Ik had een combi, ja, en ja. zwemmen. Ja, precies. En hoe heeft u zichzelf voorbereid? Nou, ik woon op de berg. En ik loop daar elke dag een uur. En ik zwem elke dag met trainen erbij. Dus ik denk, nou, ik word bijna 70. Dus dan is dat helemaal goed. En wie support u eigenlijk voor dit event? Ik heb heel veel familieleden, vrienden die kanker hebben. En ik ben vrijwilligster in het hospice. Dus ja, beter kun je niet als dan hier voor zwemmen. Dan, wat is dan vermoeidheid voor mij nu, als ik het elke keer meemaak. Dus dat is dankbaar om te zijn. Well, we swim once a week with Anita. You know, Anita is our coach, and I wish I could practice more, but it's really once a week. And I think we got very lucky with the current here, because current usually changes in front of Harbor Village, and it didn't today, and I think it carried us forward. Was het vermoeiend? Ja, heel. Heel erg? Maar je hebt het gehaald. Ja, En waarom doe je mee? want ik wil dat kanker, dat het niet meer voorkomt, dat het gewoon weggaat. Iedereen kent in zijn familie of kennissenkring wel mensen met kanker. Dus wat dat betreft kan er niet voldoende aandacht voor zijn, denk ik. En het is leuk om te combineren met sport. En ik vind het ook heel belangrijk dat mijn zoontje daar dus ook oog voor heeft. Ja. Want ik begreep dat op Bonaire heerst toch wel hier en daar wat taboe om hierover te hebben. Maar je ziet toch wel sowieso mensen die meedoen met een rode t-shirt al. Die geven het al aan van nou, ik ben een overlever. Ja,
Ja, en dat vind ik wel heel mooi om te zien, hè? Dat je dat uit durft te dragen, zeg maar. Ja, dat vind ik wel heel mooi. Want het is nogal wat, hè? Als het jezelf overkomt, ja, natuurlijk is dat is verschrikkelijk. Je hele wereld staat op zijn kop. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Nerino. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende keer.